Op het Damrak kwam ik mijn oude vriend Jan tegen. Hij maakte een wat zwaarmoedige indruk. Hoe gaat het voor ik? Oh, goed, ja. Ja, wel. Wel goed, ja, antwoordde die. Vorig weekend hebben mijn twee jongste kleinzoontjes bij me gelogeerd. Waarom zeg je dat zo aarzelend, vroeg ik u? Waren ze lastig of zo? Oh, nee, nee, het zijn schatjes, zei die. Maar, ja, ik ben lid van Amnesty International, zie je. Het verband ontgaat me, zei ik. Toen verschafte hij de feiten. De jongens waren zaterdagmiddag gearriveerd en na het eten gingen ze samen in het bad. Met nog natte krulletjes en slechts gekleed in minuscule onderbroekjes namen ze naast elkaar plaats op de bank in de huiskamer en verlangden televisie. Nou houden kleine jongetjes van cowboys, zei Jan. En er was gelukkig een Amerikaanse western. Hoofdfiguur, een al oude, nogal stram geworden John Wayne als edele farmer uit lang vervlogen tijd, die een grote kudde vee door een onherbergzaam gebied naar een klein stadje moet overbrengen. Omdat hij geen goed personeel kan krijgen, toen al, neemt hij een aantal jongens van 14 en 15 jaar in dienst. Onervaren nog, maar dapper. Ze zijn allemaal ongewapend. Want edele John gelooft niet in geweld. De lange tocht begint en... luister je nog? Ja, ik hang aan je lippen, zei ik. Goed, zei Jan. Veedieven die azen op de kudde. En in de nacht komen ze, zwaar gewapend. De leider van de boevenbende, dat is een jeugdige, door haat verteerde psychopaat. Terwijl de jongens machteloos moeten toekijken, tracht hij de edele John Wayne te vernederen. Het komt zelfs tot een vuistgevecht tussen die twee. Dat John, ofschoon hij veel ouder is dan de boef, weet te winnen. De laffe ploert kan dat niet verkroppen. Hij trekt onverhoed zijn revolver en schiet drie keer. Dan vertrekken de dieven met het vee. John Wayne ligt te sterven. Maar voor hij de laatste adem uitblaast, zegt hij nog tegen de jongens: ik ben trots op jullie. Dan valt zijn hoofd opzij. Jan keek me aan met troebele blik. Als je nog even zo doorgaat, dan komen bij mij ook de Waterlanders, zei ik. Je vertelt het zo beeldend. Ach, verrek, riep hij. Nog even geduld, dan zal het je duidelijk worden waarom ik je dit allemaal vertel. Kijk, die jongens die besluiten dan John te gaan wreken. Ze verschaffen zich wapens, ze stellen de veedieven één voor één buiten gevecht. En de laatste die ze te pakken krijgen, dat is de ploer, de psychopaat. Hij hangt met één been en met één arm aan de zijkant van zijn paard en hij smeekt, jammerend, om genade. Met de revolvers in de hand staan al die jongens om hem heen. Stel je nu het tafereeltje in mijn huiskamer voor, hè? Opa vertedigt in zijn leunstoel, schuin tegenover twee kleinzoontjes, bloot en mooi als engeltjes, zaten ze ademloos van spanning te kijken. En op dat moment hoorde ik de ene tegen de andere zeggen: ze motten hem niet meteen doodschieten. Ze motten hem eerst martelen. Waarop de andere zei: ja,
dat die lekker lang pijn heeft. Het was of ik een klap met de kolenschop op mijn hersens kreeg. Zo'n gesprekje van die twee schatjes. En jij bent lid van Amnesty International, zei ik. Ja, dat ben ik. En zij zijn dat nog niet, zei ik. Nee, ze lazen nog zeer onlangs ouderwetse sprookjes waarin het kwaad wreed en gruwelijk wordt gestraft. De snoodaard door vier paarden uiteengerukt of op een spies gezet ten prooi aan de roofvogels van die dingen. Kinderen vinden dit, vrees ik, normale gerechtigheid. Een modern naverteld sprookje, hè? Waarin de boze wolf niet met een buik vol stenen in het water wordt gedonderd, maar humaan wordt afgevoerd naar een dierentuin. Dat bevredigt kinderen niet, nee. Kinderen die komen nog voor hun wraakzuchtigheid uit. Pas later leren ze dat wegmoffelen achter een dun laagje humaniteit. Jan knikte, ja, maar toch schrok ik ervan, zei hij, omdat het, ja, een illusie bij me vernielde. Ik ben bang dat je gelijk hebt, hoor, maar weet je wat nou zo gek is? Die ervaringen met mijn twee kleinzoontjes, die heb ik aan verschillende mensen verteld. Hun eerste reactie op dat woord martelen was, net als bij mij, ontsteltenis. Maar dan zag je ze nadenken. En dan kwamen ze bijna allemaal met een verhaal. Een verhaal over zichzelf. Ik zou je een voorbeeld geven. Toen ik het aan een oude vriendin van me had verteld, toen zei ze, ja, ja, dat klinkt natuurlijk erg akelig. Maar weet je nog wel dat mijn zoontje, toen die 4 jaar was, die zware operatie moest ondergaan. Het was de op of de onder, hoor. De vreselijkste tijd uit mijn leven. Ik dacht alleen maar in dat ziekenhuis. Ze moeten met hun poten van mijn kind afblijven. Maar ja, die operatie ging natuurlijk door. En die duurde 4 uur. Toen kwam die chirurg doodmoe naar me toe en zei, mevrouw, het is gelukt. Die man, die redde het leven van mijn kind. En toch, ik heb een regelmatig terugkerende droom. Ik kom een kamer binnen en in die kamer is die chirurg bezig zich op te hangen. Ik vind dat heerlijk. Op een stoel ga ik er rustig op mijn gemak naar zitten kijken. Totdat die hangt met zijn tong uit zijn mond. Dat is wat, hè? Maar ja, het is niet anders. Dat vertelde ze, zei Jan. Ik ben lid van het Humanistisch Verbond. En die oude vriendin van me, die is dat ook.